Oké, wat ik dus hier heb is een Bose Acoustimus 3. Het is een 2.1 passieve speakersetje. Met 2 kleine cube speakertjes die je nu ziet in beeld. En een sub. En die sub heeft een double voice call. Dat betekent dat ze 2 spoelen hebben, in het Nederlands natuurlijk. En dat betekent dus dat je 2 kanalen in 1 woofer kan stoppen. Deze techniek zie je ook meestal in autosubs. En ik neem dit nu op omdat het vorige filmpje is mislukt. Dus ik probeer eigenlijk songs zonder koopgierij te doen. Daarom deed de vorige het ook niet. Maar dan maak ik neem natuurlijk niet 100% op. Ik vind het hartstikke mooi dus. Dat is ongeveer het maximale wat ik uit het versterker kan halen met dit setje. Ik loop even. Er is een mooie plek hier. Ik vind het echt heel mooi. Mooi diep geluid trouwens. Ook zeer strak. Geen geruis. Geen gekraak of gesis van de sub. En van de kleine cube speakertjes. Dat vind ik altijd heel mooi. Hartstikke mooi dus. Dit is ook mijn laatste keer dat ik deze Bose film namelijk. Ik heb hem namelijk verkocht. Hij draait trouwens nu overigens op een Technics SU versterker. Een lekkere vintage versterker. Hij komt uit de jaren 80 ergens. Dus het schatje is al 30 jaar oud. Geeft nog heel mooi geluid. Ik heb trouwens nu de bas gewoon op 0 staan. Treble staat bijna alleen op max. En de loudness staat uit. Dus nou ja, dit was de Bose Acoustimus 3. Ik zal ook even een laatste stukje horen van de camera. Komt-ie. Oké, dat was een stukje van de camera. Hartstikke bedankt voor het kijken. Dit was Bose Acoustimus 3. Like me ook eventjes op Facebook. Dat is natuurlijk facebook.com/Timmertje070. Abonneer ook gewoon lekker, als je dat nog niet bent, op mijn Timmertje070 YouTube account. Like dit filmpje en als je wilt, kan je ook eventjes een reactie achterlaten. Dankjewel, dit was DJ Tim. En wat ik ook altijd heel mooi vind, dit geluid is natuurlijk gewoon opgenomen met mijn camera. Dus wat ik altijd mooi vind is een Harry Potter team sound doen. Ik heb hier Lily's theme. Zo. Komt ie. Ik doe niet op vol vermogen.
zijn alleen de boze speakers. Tegenstaan met top alleen op die E600 versterker. De sub is niet aangesloten. Ik heb morgen ook een klein feestje. Gewoon thuis. Ga ik dan de top alleen draaien. Als ik hier geconcentreerd mooi lekker naar luistert, relaxed, dan krijg ik echt kippenvel. Maar dat heb ik nu niet, omdat ik aan het filmen ben. Hey. Super mooi. Ik weet niet wat even de beste hele lijst met dit vind ik ook wel redelijk één altijd van de leuke. Bas aan zitten. Nee, dit is beter.